De werkgroep Oesedal is gisteren door districtscommissaris Kenya Pansa geïnstalleerd te Koyna Kunri. De voornaamste taak van dit team is samen met de overheid de elektrificatie van het resort Marshall Creek of Tapassi te bewerkstelligen. Bewoners van dit gebied hebben gisteren massaal deelgenomen aan een vergadering in Koyna Kunri. Op deze bijeenkomst heeft de werkgroep informatie verschaft over het stroomproject dat zij wil uitvoeren. Tijdens de vragenronde liet de plaatselijke gemeenschap duidelijk merken dat ze moe is van de huidige situatie. Zij wil daarom graag een spoedige en structurele oplossing. Bodi Mayoko, voorzitter van Oesedal, is zeer ingenomen met de installatie van de werkgroep. Hij wil samen met andere organisaties werken aan de realisatie van het project. Als stichting werkgroep Oesedal, de van plan voor zoeken donatie voor hier en daar. Organisaties, stichtingen naar individuen. Zoma kan je pijuwa langawa anu junu. We samen naar Gralanti, afwa je probleem kan lossen. Ja. Maar naar zo'n organisatie is dat niet? Wel, we zijn in contact met Grasalco, IM Gold. Ja, naar Grasalco en IM Gold, dan gaan we dat niet. Volgens Kenneth Sloten van het Bureau Volkscontacten van het kabinet van de president zal de werkgroep de nodige ondersteuning krijgen van de overheid. Ook NV Grasalco levert een belangrijke bijdrage aan de voorbereiding van het stroomproject van Oesedal. Grasalco-directeur Sergio Akimboto benadrukt dat het bedrijf de rol van de overheid helemaal niet overneemt. Hij is blij met het initiatief van de plaatselijke gemeenschap. Daar gaat het om in feite, want ze kunnen zitten wachten totdat het komt door de overheid. Maar ze zijn zelf op pad gegaan en daarom ook het initiatief om naar ze te kijken om te ondersteunen waar nodig. Nogmaals, om terug te komen op de vraag van Grasalco. Grasalco gaat het niet financieren, dat is de bedoeling. Maar waar we een helpende hand kunnen toereiken, gaan we sowieso doen. Omdat ik het een geweldig initiatief vind dat de mensen zijn opgestaan en actie hebben ondernomen. Ik kijk er positief naar. De mensen hebben te kennen gegeven dat er mensen hier zijn. Waar? En ik heb ook gezegd, het zou geen regering Bouterse zijn als daar geen aandacht aan besteed zou worden. Deze regering heeft nog nooit ergens buizen of palen gezet en na de verkiezing die weer weggehaald. Deze regering is een regering die bekend staat als eentje die daden verricht. En ik verwacht dan ook niks anders. Het worden mensen niet kwalijk genomen. Ze hadden het al moeten hebben. Dus wat wij nu moeten doen is ervoor zorgen dat we het nakomen. Kenneth Sloten en daarvoor Grasalco-directeur Sergio Akimboto spraken hen gisteren na de installatie van de werkgroep Oesedal. Deze groep zal samen met de overheid het stroomproject in het resort Marshall Creek realiseren.